Nederland. En dat is wel leuk om te horen, want muziek is toch iets wat mensen verzamelt of verenigt, zoals voetbal bijvoorbeeld. Hè. Maar ja, dat is wel leuk, ja. Ja, we zijn al je één, hè. We jij al je bij hetzelfde volk, zo vielen we u zeggen. En het wordt hartstikke mooi al, ja. Ja, maar dan zijn we allemaal aan het luisteren naar muziekje. En dan, ja, luister nou maar, vind ik geweldig. Ja, hartstikke leuk en mooi. Wat een sfeertje. En wat mij verbaasde, dat er vanavond zoveel regen was. En dat de mensen gewoon bleven staan. En dat was gewoon klasse. Hulde. Jappie aan een Grennebek! Jappie aan een Grennebek! Jappie zegt naar Utenek! Jappie zegt naar Utenek! Nou, ik wou vroeger altijd al muziekmeidje geweest hoor. En vroeger speelde hij de Golden Earring, die speelde in Kalmersweg. En toen dacht ik, dan ben ik maar iets mans, maar dan dacht ik bij mezelf, wat zie je maar? Er komt nog een dag en dan sta ik op het podium. Ja, dat is hoe het is eigenlijk gebeurd. Dus ja, het is ook een droom die uitkomt. Ja, ik reed het rode wagen, maar een telefoon met bier. En ik zit op een maat, ik meen, krijg ik je